Nou, wij organiseren jazzconcerten. Ja. En wij organiseren workshops, masterclasses. We vinden het belangrijk dat ook jonge mensen into de jazz komen en ook into de blues. Want Ja, de maar blues, het is een beetje ja. de blues is, dat is het begin eigenlijk van de jazz. Hè? En we merken wel dat de laatste tijd gewoon een revival is. Dat er steeds meer weer blues wordt gezongen. En blues wordt gespeeld. En dat mensen enthousiast zijn. Het is eigenlijk het levenslied van deze tijd. Of destijds en nu eigenlijk weer. Dus heel veel mensen vinden het ook mooi. En hebben gezegd, nou, hebben we vorig jaar een masterclass Billie Holiday gedaan. Met Astrid Cerise. Een heel groot succes. En Hans kwam met het idee om... Ja, introduceer Hans even als door. Ja, Hans Wolfslag. Hij is ook bestuurslid van Free Jam. En hij is ook een bluesfanaat. Dus hij zei, ik wil heel graag een masterclass blues organiseren. Misschien kan hij vertellen waarom we Ruben Hoek hebben gekozen. Ja, en het is net zo maar even de snijden te mikken, even een beetje pingelen en wegwezen. Nee, dat is zeker niet de bedoeling. Jullie hebben het serieus opgepakt. Vertel eens, wat gaan jullie allemaal doen? Wij gaan in ieder geval proberen zoveel mogelijk de blues weer een plaats te geven. En vooral de jongere generatie, dat ze daar in aanraking kunnen komen. Afgelopen, pakweg een jaar of 20 is dat helemaal een beetje in een verdomhoek geraakt. En nou B.B. King overleden is, zie je plotseling dat alles weer op. En niet te vergeten natuurlijk de jongens van Cuban en Blizzard. Die zijn allemaal een beetje gedateerd. En zelfs nog Clapton, je noemt het maar op. En het is eigenlijk zonde dat dat nu allemaal weg zou gaan. Dus wat er nu gebeurt in Nederland, krijgen we een hele revival. Net zoals toen destijds met Back to the 60s. Ziet in alle delen van het land zie je allemaal bluesconcerten. Het geeft gewoon een goed gevoel weer om even dat stuk weer terug te halen. Waar het allemaal mee begonnen is in Amerika. Toen destijds in de Delta. En met de donkere muzikanten. En ze zijn nog steeds uniek. Dus we hopen gewoon dat er heel veel mensen geïnspireerd raken. En begeleid wordt natuurlijk door die Ruben. Dat het de puntjes op i gezet kan worden. Dus dat is eigenlijk de boodschap. Vorige week was ik in Emmen. Geweldig bluesfestival in een oude dierenpark. Met onder andere King of the World, Jack Bottleneck en dat soort mannen. Het was stampende vol. Dat is een goed teken, hè? Ja, helemaal. Ik denk dat dat hier direct ook wel begint te komen. Dat is al aan de gang. Hè. Vooral de Beeldhoek, die zijn ieder jaar bezig. Daar zijn concerten gemaakt en dat begint steeds groter te worden. Daarom vonden wij het eigenlijk ook nu de tijd voor Free Jam om dat nou eens even naar Leeuwarden te halen. Wat gaat Ruben Hoek doen met de mensen die zich opgeven? Die gaat die begeleiden daarin, in welke stroming het is, in welke hoedanigheid straks. Want we gaan natuurlijk naar een concert in 18 december. Maar we moeten dus samenstellingen krijgen. We kunnen akoestisch wat dingen doen, we kunnen elektrisch wat doen, we kunnen bottlenecks dingetjes doen. Maar het helemaal wordt dat een heel mooi concept. En wat helemaal leuk is, we hebben ook nog gecontacteerd Anneke Dauma. Ja, helemaal met Johan Keus. Want die hebben vorig jaar namelijk de Friese Blues even een tourneetje hier gedaan. Dus vonden we helemaal op zijn plaats om dat hier nou ook neer te zetten. Ik wil even wat toevoegen nog. We doen dit samen ook met de Popacademie en met D-Drive. Dus dat is de mbo-opleiding van het Friesland College. En dan krijgen we heel veel jonge mensen die mee gaan doen. Maar ik vind het ook leuk dat de ouderen gaan ook hun kennis ook doorgeven aan jongeren. En we hebben zaterdag 8 oktober, dan hebben we de audities. We verwachten veel aanmeldingen. En er kunnen maximaal zo'n 20 mensen meedoen. Dus jullie kunnen opgeven via onze website, freejam.nl. Ik heb het even... Had er een opschrijven? Ja, niet iedereen weet hoe je dat spelt, Freejam. Dus nu weet iedereen het. Ja, nou is dit de radio. Ik zit even voor hem spellen. Freejam is FRIEJAM.nl. Jou die vooral op. Ruben Hoek is een gitarist. Zoek je alleen gitaristen? Nee. Het is, blues is heel breed natuurlijk. Daarom, hè? Je kan daar achter een Hammond gaan zitten. Je kan het zingen. En, van alles, de drummers. Je hebt Alle disciplines mogen zich aanmelden. Ja, alleen maar. Dat vinden we alleen maar leuk. Ja. Dus ook de dames die maar ook vertegenwoordigd zijn. Want de blues is niet alleen voor de mannen. Nee, we hebben ook fantastische blueszangeressen in het verleden gehad. Hè? Ja, zeker weten. En noemen ze er een paar. Bonnie Raitt is op het ogenblik nog steeds... het is wel een beetje Texaanse blues, maar die is ook geweldig. Dus... ja, er zijn zoveel goeie. Nou, 2 weken geleden hadden we hier, ik laat de cd nog even zien trouwens, want die kreeg ik speciaal uitgedeeld. Ik denk, die leg ik hem klaar. Barrelhouse, en dan hebben we natuurlijk zangeres Tineke, die we hier hebben. Ook een geweldige blueszangeres, hè? Ik ken ze. Ja, geweldig. Ja, ik was zeer vereerd dat ik de eerste cd in ontvangst mocht nemen. Ze ben op tour trouwens, Barrelhouse, de mensen krijgen voor even reclame voor. Ik ben zelf ooit op tournee geweest met B.B. King in Moskou. Dat was blues op zich al. Wat een vakman. Ben je een B.B. King liefhebber? Gedeeltelijk. Ik heb hem ook zien optreden hoor, hier in Oosterpoort. Het is niet direct de gitarist die daar met name spreekt, maar hij weet wel de emotie neer te zetten. En daar gaat het eigenlijk om.
Even de zakelijke kant van het verhaal. Voor wanneer? Je had alleen een datum. Moeten mensen zich beslist opgeven? Nou, het is mooi als je voor 1 oktober wilt aanmelden. Want dan kunnen we nog even een programmaatje samenstellen. En dan krijg je uitnodiging voor de audities 8 oktober in de Academie van Popcultuur, de Popacademie. Dus het zou mooi zijn voor 1 oktober. En wacht niet te lang. En als mensen zeggen van nou, ik heb nog wat vragen. Volgende week zondag hebben we een optreden van Big Band Friesland met fluitist Ronald Snijders in Neushoorn. Wij zijn er ook. Ja. Dus als je zegt ik heb vragen, kom gewoon even langs naar het optreden. En dan krijg je persoonlijke informatie over onze masterclass. Geweldig. Blues dus bij Free Jam. Jou die op. Wordt fantastisch. Ruben Hoeker zul je in Begelieren. Dat is geen snotaap. Ja, dat is een hele goeie. En ik nog een prachtige locatie zoals Neushoorn. Maar uiteindelijk de eindshow, begrijp ik, 18 december? Ja, 18 december ook in de Neushoorn, grote zaal. Helemaal. Zo. Dan kun je lekker op het podium. Wat wordt het eerstvolgende bluesconcert? Of vanavond even een bluesplaatje op? Ik denk dat we vanavond even naar een hele oude cd, of plaat moet ik eigenlijk zeggen. Dat is John Mayall en de Bluesbreakers natuurlijk. Hè. Wel witte blues, maar zo ben ik er wel mee in contact gekomen met de blues. Ja. The Blues... Mag ik hem even houden? The Blues had a baby and they named it rock and roll. Klinkt goed, Willem. Ja, toch hè? Ja. Hartstikke mooi. Dankjewel jongens.